Deze aandacht is voor donderdag, den 25. august. Je redt van Henrik Panna, Dresden, Ontario. Je hebben ons deze week een beetje aangevierd over wer Jezus is. We checken eerst een beetje naar voor de mensen am Hulden deden. Ze hielden aan van een bijzondere mens. En we hebben gehoord van wat Jezus zei, voor wat hij komen weer. En ook wat Petrus zei, wat hij aan verholden deed. Petrus herkent dat hij bij Jezus Christus im Leben gaat zien zijn. So Petrus heeft verstand dat al weer wat dieper in dem ben. En dat zullen we een beetje aanchecken wel van jou, wo is dat voor die? Wer meint Jezus voor die? Is hij best een bijzondere mens, oder setzt hij ook hij als wirklich das Leben? Gestern haben wir ein bisschen angecheckt, wo wir nur eine Erfahrung sehen im Leben. Wir dann einmal verschiedene Rezepte noch gehen, wir uns erst oder was je doch mal sollen eine Erfahrung geben im Leben. En Jezus deed op aanladen naar aan te komen, zoals ik gisteren den Vers lesen deed. So, en dan wordt het eerst, du hast vielleicht proef sehr reich te leven, hast vielleicht ein Verlangen, wanneer het kan reich zijn, aber die blijft wat ladig, die fehlt om de Meier kriegen is. Dat durft die lijkt niet met zoals Nicodemus dat denk. Ik denk Nicodemus weer een man, hij leeft best reich, aber hij zag am veel wordt. En hij werd niet, werd een beetje blij met zijn zaak, zit me zo. Hij kwam denk danach naar Jezus. Manchmal redet uns danach ein bisschen alle, das kann manchmal danach da alle doen fehlen. Aber immerhand will ich dann sagen, weil Jesus sagt ihm ganz klar, ich will das lesen, Johannes 3, Vers 3, ein paar Vers. Jesus sagt zu ihm, ich sage dir die Wahrheit. Wer nicht noch einmal geboren ist, kann Gott sein Recht nicht sein. Nicodemus sagt zu ihm, wo kann ein Mensch noch einmal geboren werden, wenn er alt ist? Kann er noch einmal ein Mutterleib angehen und war er geboren worden? Jesus sagt, ich sage dir die Wahrheit. Wer nicht durch Worte und Geist geboren wird, kann nicht in der Gottesreich kommen. So, wat ik met dat brengen wil, ik wil die motor spreken, want die dat plaats zo jet, Jezus is nog niet real voor die. Du hast niet Leinheid. Lod hem aan, neem hem in zijn hart aan. En du ook die Entscheidung treffen, dass du für Jesus leben ist. Du hast vielleicht reich Prof zu leben, du hast vielleicht Prof Götterding zu tun, aber da wird Jesus der Nicodemus sein, das ist sehr klar. Wir müssen das Leben von Jesus annehmen. Das Leben von Jesus ist nicht von Büten angehangen, so ich auf all Eier geredet habe von. Dat komt van dat we Jezus en aan zijn harten nemen. En dat komt niet van goede werken die we doen. Waar we nog kijken naar Titus, dat derde kapitel, vers 3. Wil twee weer het einde tijd zelfs onvernünftig, ongehoorzaam, verirrt, aan verschillende last en vergeneen verskloofd. En leefden en slachtet oft jens je leven, we worden verstaat en verstaan de anderen. Nou, vielleicht habt ihr die Queste gewohnt, dass du Gottes gelebt hast, aber was sagt ihr wieder? Aber aus ans freundlicher Gott und Heiland für den Tag käme, mit wo Gott he alle Menschen wir, rat he uns, dort wir nicht. Dort wir Gerechtigkeitswerken abgewiesen haben, dort wir es in enet mitleiden. Wir wurden dadurch nie geboren, dort he uns wasch, und durch den Helden Jes nie het Leben geef. So, das wird eigentlich mit dem Toespreken vandaag wordt aanladen dafür, wanneer die Leberplatz met dreegsperren dat, dat niet, Jezus niet zo reich real is voor die, niet reich wahrhaft je leven is, dan neem dat aan wat Jezus zei, dat komt naar mij, dat je meeselig en beloden zijn. En dan, wanneer we ook goede slechte dingen doen, sehr veel, we doen vielleicht viele gute dingen, aber zoals Jezus ook toen Nicodemus zei, daar is geen andere weg, als dat we met nie geboren worden. En dat is wat ik die mensen doe vandaag, dat Jezus wirklich wordt ganz real worden voor die, dat hij wordt waarheid zijn voor die, dat Jezus dat leven aan die is, en dat du ook als deze volle genüge, dat du volle ervaring kost krijgen in die leven aan, dat du ook als moedig en vrouw zijn, en wanneer du denkt aan Jezus, en waarom dat du dan ook als denken, ja, Jezus is de diene der durch am te nennen, ja, mag God die zene, dat du kost de ervaring krijgen, en ook een recht leven, zoals dat die dem Herrn gevallen dat.